Weet je al op wie je gaat stemmen voor de studentenraad? Ja. Geen idee. Already voted. Nee, daar heb ik nog niet over nagedacht. I don't know that's a thing. Ik heb eigenlijk net pas gehoord dat ze zijn. What did you vote on? Activist Party. Ik ga stemmen op Saar Snieders van Stem. I like the idea of a party whose existence is to push the limit. I'm a member of SAFA myself, so maybe I'm gonna go for them. Als je zelf wat kon veranderen, wat zou je dan veranderen aan de UvA? Wat ik zou veranderen. Over BSA, ik vind dat het BSA nu best wel hoog ligt. Wanneer toetsresultaten bijvoorbeeld zouden vrijkomen. Ik vind het eigenlijk best prettig hier. Het is eigenlijk beter dan in Utrecht waar ik mijn bachelor deed. As international students here, it's very hard for us to get a house, not even to mention for a dino. It's nearly impossible. They don't provide breakfast or dinner, only mediocre lunch. Het is natuurlijk wel voor de docenten met die contracten, dat heel veel docenten geen vaste contracten hebben. Ik geef zelf ook les als TA. I guess just sustainability. I guess this is important. Dat de bekertjes van de koffie en zo, zoals op PC Hoofdhuis, ook hernieuwbaar zijn. Probably also inclusiveness. Diversity and equality. Obviously the whole decolonize stuff is pretty important. Even though we see a lot of things that we wanted to change, we kind of don't know who we can speak to. Want de studentenraden zijn eigenlijk vooral gekomen om medezeggenschap onder studenten te verhogen in het bestuur van de UvA. Vind je dat zelf ook belangrijk dat dat er is? Uiteraard. Zeker. Yes, I think that's very important. Jawel, alleen ik ben zelf niet heel erg betrokken bij wat er verandert en zo. Though I also don't know if that's necessarily the best idea with students cycling through here every 3 years. Yes, I definitely believe that's very important, even though I also heard that university boards always say no to them. How do you do student representation if you're only going to have a representative who stays there for a year or two, and it's not like you can hire a full-time student representative? So as far as I know, before today, a lot of students don't know nothing about student party or student council. So there should be a closer link to students and actually link students through the student council and with the university.